Goedenavond, het Zeeuwse nieuws van zaterdag 20 januari. De politie heeft een 62-jarige man uit Terneuzen aangehouden omdat hij wordt verdacht van brandstichting. Vanmorgen ging het pand van het voormalige informatiecentrum van de Sluiskiltunnel in de Koegospolder in Terneuzen in vlammen op. Het gebouw kon niet meer worden gered. De man was in de buurt van de brand. Hij gedroeg zich volgens de politie vreemd en hij kon niet vertellen waarom hij daar was. Of de brand daadwerkelijk is aangestoken, daar wordt nog onderzoek naar gedaan. Het beste initiatief, het Zeeuwse Kern met Pit-project van 2023, dat is de buurtuin in IJsendijk. De Tieketuin in IJsendijk heeft de trofee voor het beste buurtinitiatief van de provincie gewonnen. De trofee is vandaag uitgereikt. We zijn er echt super blij mee. Want zo'n trofee geeft je ook weer openingen naar andere organisaties, naar de toekomst zeg maar, van de tuin. Dat we weer nieuwe dingen kunnen doen. Het maakt het toch net even een stukje belangrijker. En daarom vinden we het zo belangrijk. De Tieketuin is een buurttuin in IJsendijk die in mei afgelopen jaar is opengegaan. Als ontmoetingsplaats, maar ook om kinderen les te geven in de moestuin. Dat is ontzettend grappig, want we proberen eigenlijk ook elke keer dat we daar zijn, proberen we iets te oogsten. En dan maken we er een kruidenboter van met hun eigen kruiden. En dan zorgen wij voor stokbrood en dan kunnen ze proeven. Alles wat ze uit hun eigen tuin oogsten, dat wordt gegeten. Dat geeft dus een hele mooie twist aan dit project. Jazeker, want je zou denken van kinderen in zeg maar een agrarische omgeving dat ze nog alles weten van de natuur. Maar dat valt vies tegen in de praktijk. Want ze denken nog allemaal dat de melk gewoon uit de supermarkt komt. En dat dat een hele voorgeschiedenis heeft. Maar dat dat ook geldt voor allerlei planten. Daar zijn ze zich helemaal niet van bewust. De Tieketuin doet namens onze provincie mee aan de landelijke finale van de verkiezing op 13 april. De oude middensluis in Terneuzen lijkt helemaal te zijn verdwenen. Maar onder water staan er nog 7000 heipalen die weg moeten. De komende weken is daar een speciale graafmachine voor ingevaren, genaamd Peter the Great, oftewel Peter de Grote. En die palen staan keurig in rijtjes, dus we gaan de grond langs die rijtjes weggraven. En dan hopen we dat die palen loskomen. En wat gebeurt er vervolgens met die palen? Als die palen helemaal los zijn, dan verwachten we ze dat ze gaan drijven. Daarom hebben we rond deze locatie ook een drijfleiding gelegd en een paar bakken, om te zorgen dat ze niet zomaar de Westbuitenhaven opdrijven. De middensluis heeft meer dan 110 jaar dienst gedaan, maar hij moet wijken voor de nieuwe sluis die in aanbouw is. De sloop is al een tijdje bezig. Zo werden er eerst al ploffen op uitgevoerd om de wanden te breken, zodat ze makkelijker konden worden verwijderd. En de palen is het laatste stukje en dan zijn we klaar. Hoe lang het duurt voordat alle heipalen zijn opgeruimd is nog onduidelijk. Dat hangt af van de staat van de palen, die al meer dan 100 jaar hier in de grond zitten. Warm inpakken, grijper en vuilniszak mee en opruimen maar. Dat doen zo'n 40 vrijwilligers op het strand bij Neeltje Jans. Het gaat ons ook aan het hart als je zo'n mooi strand hebt en je ziet daar zoveel afval liggen. En het is heel lekker, het is een soort therapeutisch werk, weet je? Je gaat lekker vreubelen en dan... Je wordt heel warm, dus de kou voel je niet meer, omdat je bezig bent. Het is een initiatief van milieuorganisatie Enjoy Cleaning Up, die stranden door heel Nederland opruimt. Volgens de organisator is dat hier ook wel nodig. Eigenlijk alle stranden overal hebben behoefte aan schoonmaakacties. Alleen je ziet dat commerciële stranden worden vaak schoongehouden door de commerciële instanties. Dat heb je dan hier op Neeltje Jans niet. Dus het is niet smerig. Ik denk dat het hier gewoon minder wordt opgeruimd. En daarom probeert de stichting maandelijks mensen op te trommelen om mee te helpen. Ik weet niet of we elke maand kunnen meedoen met een grote actie. Maar we hebben vaak genoeg een plastic zak bij ons om afval op te rapen als we het zien. Ik vind het wel leuk, een uurtje. Ja, prima. Heb ik gelijk wat beweging en de hond is eruit. Ik denk dat het wel leuk is. De hoop is dat het strand helemaal is opgeruimd voordat het broedseizoen begint. 3, 2, 1 en we zijn begonnen! De 34e editie van de Kustcross in Vlissingen heeft een nieuwe winnaar en oude winnares opgeleverd. In het door de sneeuw sprookjesachtige Nollebos in Vlissingen liepen de deelnemers 3 ronden van in totaal iets meer dan 10 kilometer. Bij de mannen hier Rens Maljas uit Middelburg vanaf de start voorop.
Maljers leider in de Zeeuwse crosscompetitie, maar wist nog nooit een crosswedstrijd te winnen. En een crosswedstrijd winnen, dat is de voorste dame wel toevertrouwd. Marieke Mullaert uit IJsendijke, alle 4 de crossen van dit seizoen waren een prooi voor de Zeeuws-Vlaamse. De concurrentie ook vandaag in geen velden of wegen te bekennen. Bij het ingaan van de laatste ronde Maljers nog steeds voorop. Mullaert helemaal in de uppie, loopt vooral tegen zichzelf vandaag. Maar daar komt hij de bocht om, Rens Maljers. Hij boekt hier zijn eerste crosszege en wint de kustcross in Vlissingen. Bijna een thuiswedstrijd, want mijn schoonfamilie woont hier. Dus, en die kwamen ook kijken. Dus het was voor mij wel extra druk om goed te presteren natuurlijk. En dat ging hartstikke goed. Bij de vrouwen gaat de winst net als vorig jaar naar Marieke Mullaert. Zij wint niet alleen de kustcross, maar ook de Zeeuwse crosscompetitie. Het zag er gisteren mooi en helder uit voor het weekend, maar door de kou kwam er vanochtend uit Vlaanderen veel bewolking. Dat loste voor het meeste ook alweer op, al wist de zonnetemperatuur niet veel te helpen, want het kwam maar net boven het vriespunt uit. Dat betekent dat er ook een koude avond en nacht aankomt, met windkracht 3 tot 6 uit het zuiden vannacht. Deels is het helder, de minima komen uit op 0 tot -3. De gevoelstemperatuur is morgenochtend ook laag, -6 tot -9 in de vroege uren. Het is dan wisselend bewolkt met een enkele bui. In de middag is het meest bewolkt en in de loop van morgenavond en zeker maandagnacht gaat het af en toe regenen. Overdag is er windkracht 5 tot 6, morgenavond en maandagnacht windkracht 6 tot 8 en mogelijk enige tijd windkracht 9 met windstoten tot rond de 90 km per uur. Maximum temperatuur morgen overdag van 6 tot 8 graden. Maandag begint de schuur met windstoten en de regen. In de middag is er iets minder wind en dan is het droger bij maar liefst 10 graden. Daarna is het zeker ook tot en met woensdag zacht, maar ook doorwaait en erg wisselvallig weer. Tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.